De optocht in Sittard, een van de grootste carnavalsoptochten in Limburg. Rond de 3000 mensen doen mee en ongeveer 80.000 mensen komen kijken. Die zijn vooral onder de indruk van de vele praalwagens, een traditie die al meer dan 100 jaar bestaat. Carnavalsvereniging De Marotte doet er alles aan om deze traditie in stand te houden. Zo hebben ze in 1988 een loods gekocht in Sittard, waar de wagenbouwers dag en nacht kunnen werken. Dit jaar konden de bouwers pas laat beginnen met het bouwen, want de loods werd eerst gebruikt voor de decors van de Sittardse revue. Dit jaar zijn ze later begonnen en ja, kind voor bewaring, dan is het niet. Hè. Dat moet alles verdig zijn. Daarom hebben we dus ook sommige buurten die hebben de lui die uit het arbeidsproces zijn, die werken nu vandaag. Dan komt de grote groep vandaag. En ik denk dat we in de toekomst de komende dagen ook nog wel nachtploegen krijgen, want de wagens moeten verdig. Nou, zoals gezegd hier op de tekening, we hebben het idee de laatste geuen uitgerold. En alle lui die kennen een spaarvarken, waar dus geuen ingespaard worden. En dat door ongeveer op karakteristieke wijze kapot houden, dat die geuen daar uitrollen. Lekker een beetje? Jazeker, moet maar hè. Een beetje klommen in de vrije tijd en zo. Hoe lang zit je al bezig? 2 weken ze gaat. Dag en nacht? Nou nee, dag en nacht. Moet toch nog af en toe een beetje slapen, anders gaat het niet goed hè. Nou, wie vaak zit je heen? Een keer of 3 per week zo gaat. En als het kan, even dikker. Dus ja. En waarom doet je dat allemaal? Gewoon voor de plezier en gewoon om de vaste loven in standje houden. Maar wat is hier nou zo leuk aan en wagens bouwen? Ja, dit is een bepaald virus wat ze een kindje van eigenlijk met Chris. En als ze eenmaal 1 keer besiegen geweest, dan blijft ze terugkomen. Je zit nog hard aan het werk. Wat gaat dit voor wagen weer? Nou, wat we met deze wagen uitbeelden is dat we eigenlijk willen tot meer zittische snaken, vooral de snaak. We een beetje het idee hebben tot de vaste lovend wat meer opgepept moet worden. En dat we een beetje de draak kunnen sterken met de zittische snaak. Dat is de jong van Sittard. We kunnen de stert laten bewegen, die kan naar beneden gaan. Het ganse kop gaat omhoog tot een meter of ongeveer 9. We kunnen de bek apart laten bewegen. En wat geluid doet hier? En hij mag ook geluid zoals je kunt huren. En verder kunnen we ook nog de besturing van de rouwgoeteneus regelen zelf. En dat duidt degene die langs de wagen loopt met dit kastje regelen. Dus als de computer het begeeft, dan heb je geen probleem? Dan hebben we een probleem, ja. Maar we hebben dat 2 jaar op rij goed gedaan, dus we denken wel dat het ook dit jaar goed zal werken. Deze wagen is technisch heel ingewikkeld in elkaar. Dat zal ook veel indruk maken, maar dat gaat ook mee om te winnen. Nou, we doen het om de spas, daar gaat het om de lol, om het samen een product neer te zetten. En als we ermee winnen, hebben we geluk gehad. Dit is wel een hele originele vastelovenswagen. Ja, het rood-geel-groen natuurlijk. Bij de carnaval en een echte vastelovend, ja, dan weet dat rood-geel-groen dan ook een schone auto weer. En hoe lang zit je al bezig? Eigenlijk pas van vandaag. Niet zo'n zin om dat zo lang over te doen als de rest heeft. Ja, maar we hebben eigenlijk al vanaf de herfstvakantie zitten we met de pekjes in knippen en we hebben die nu pas klaar. Ja. Dit weer een natuurlijke wagen, zeg ik. Ja, het is een hele grote geworden. We hebben hem uitgetekend en gemeten. Ja, en er is een boer. Ja, en dan blijkt dat het toch wel heel groot wordt. En, maar goed, vind je vooral maar niet erg. Nou, dan mag je gelukkig in zo'n grote loods werken, maar dan kan de concurrentie zijn wat je maakt. Ja, iedereen zit wat voor maken. We weten het ook allemaal omheen. En ja goed, op zich heeft het allemaal zijn charme. Maar wordt er niet van elkaar ideeën gestolen? Nee, ik heb er nog nooit mee gemaakt. Wat kost een vastelovenswagen nou? Ja, we hebben dit jaar ook, we hebben natuurlijk een groep erbij. Alles bijeen zitten voor dit jaar eigenlijk toch een record. We zitten ongeveer 11.000 geuen aan onkosten. En waar haalt je dat geld vanaf? Ja, dat komt voor een groot gedeelte komt dat doet een collecte die we in de buurt zelf houden. Dat is ongeveer een kwart. We hebben verhuurinkomsten. En we hebben een hele hoop acties. Dus die wagen wordt ook verhuurd? Ja, we gaan met de wagen voor gans Limburg door naar de vastelovenszondag in Sittard. Ja.
We zijn in de Zittische optochthal aan het Fischerpad. Hier werden de wagens gebouwd voor allebei de optochten en hier zijn ook de vergaderingen van het optochtcomité. Nico Jaassen van het optochtcomité. Wat moeten we eigenlijk denken bij optochtcomité en Marotte? Is dat hetzelfde? Nou, we zijn een familievereniging en het optochtcomité hield zich vooral bezig met het organiseren van de grote optocht en de kinderoptocht en dat is al prachtig werk. Ja, Nico, laten we bij het laatste beginnen. De kinderoptocht, 3 februari. Is alles verdig? Een kinderfeest, dat weet ik nu al, want ik heb de scholen bezocht en om ze kleurenplaten te brengen, 5900 moet ik al zeggen. Maar ja, daar is volop beweging. Er zijn zelfs scholen die bezig zijn vanaf de herfstvakantie. Scholen met groeperingen van 264 man is er één school bij, maar ook ganse kleine schooltjes met 40, 50 man en de verenigingen en buurten. Het wordt fantastisch. Iedereen mag meedoen. Er komen zelfs kinderen van andere plaatsen, van Wietweg zelfs om bij ons mee te doen. En dan staat natuurlijk de deur, de poort van de Wier, want dat is de plaats waar ze bijeenkomen. Daar staat die wagen weer open. Maar ik moet nog één ding vragen aan al die kinderen en de ouders. Om de Wier, de garage, niet binnen te komen vanaf het forum. Maar even om te lopen via de Parklaan. En daar binnen te komen, want daar staan ze met 2700 medailles, want zoveel kinderen verwachten voor kindermedailles waar we hun willen met tracteren. Plus staat ook de jury, dus alsjeblieft komt die kant per garage binnen, want dan werd er bekeken en dan werd er ook gehonoreerd met een kindermedaille. Wie laat moeten die kinderen dan komen? Die verzamelen is tussen 1 uur en half 2 en 3 minuten na half 2, dan gaat de optocht beginnen en dan is het, ja, dan begint het feest. Hè. Pierre Diederen, voorzitter van het optochtcomité in Zittert. Pierre, wat moeten we ons gaan voorstellen van de optocht 2002? Weer gaat geweldig. Als Zeus hier in de optocht we nu staan, als het Zeus, dan is dat geweldig weer groter dan andere jaren. En wat weer weet en wat Geer nog niet weet, is welke groep allemaal metgaan, wat die willen uitbeelden, wat die voorstellen. Het wordt weer een fantastische optocht. Van welke buurtvereniging is deze wagen? Van de buurt Stevig van Zittert. Stevig, dan denk ik getekend en ontworpen door Tekenwessels. Nee, in tegenstelling tot andere jaren zijn we dit jaar met z'n allen om de tafel gaan zitten. En iedereen had zijn ideeën, Theo zijn ideeën, maar ook Annelu. Dat hebben we eigenlijk allemaal bijeen gegooid. Ja, en dus op een gegeven moment dit uitgekomen. En wat ga je het voorstellen? Ons motto is, houden ze ons maar wild gelaten. Het is eigenlijk, eigenlijk een fantasiewagen dat we gebouwd, niet echt op Zittert Sleter. Het is gewoon een gekozen motto, houden ze gaat zetten veel lui op de wagen. Ja, en dat is het geworden, hè. Van welke buurt of vereniging is deze wagen? Het is van de buurt Gooien de Grote Kerk, in het centrum van Zittert. En ja, wat we proberen voor te stellen is versterken de draak met de Zittische snaak. De Marotte medaille is de Zittische snaak dit jaar. Nou, daar hebben we weer op ingespeeld. Deze wagen ligt gelukkig achter op het schema. Van welke buurt of vereniging is deze wagen? Deze wagen is van de buurt Kolleberg. We hebben gelijk als ik zeg, dat ligt een beetje achter bij die anderen. Ja, maar de moest de spanning toch een beetje erin houden. Hè. We hebben in het begin heel erg gewerkt en hebben even geslapen en nu gaan we weer volle power aan hem. Wat ga je het voorstellen? Deze wagen gaat voorstellen, kosten veel maar de tijd terugzetten. Er zijn ook nu buurten, er zijn nu verenigingen en vooral veel jeugdigen nu. En dat geeft natuurlijk ook voor de toekomst op, moet nog wel, want er bestaat een vergrijzing. Daar moest ook kijken tot als een buurt, en dat is in de binnenstad natuurlijk hoe langer hoe erger, weinig lui worden, moeten nu groeperingen komen. En dat is er ook. En ook in de optocht zie ik bijvoorbeeld de Karolingenstraat. Daar gebeurde vroeger niks. Er is een prins en hopsakee, ze door midden in een optocht. Ook qua groepen, dat wil ik nogmaals benaderen. Groepen, enkelingen, duo's, ja, die zijn heel veel vertegenwoordigd in zo'n optocht. Ze kijkt wat er al jarenlang gebeurt. Dus ja, hoe moet dat her? Kent het nog beter? Nou, als ik toch een klein wensje heb, zou ik me wensen dat we nog wat meer vrijwilligers hier naar de hal kunnen krijgen om de buurt en in de buurt mee te helpen met de boeren van die wagens. Dat zou ik wensen, nog wat meer vrijwilligers. Volgend jaar, Marotte 11x11, is er dan nog een bijzondere taak voor het optochtcomité? Ja, zeker. We willen natuurlijk met een fantastische optocht een hulde brengen aan ons Marotte. Want ja, dat hebben ze het al een paar keer gezegd. De Marotten is natuurlijk een vereniging die van traditie groot en fijn is. En die willen voor ook een fijne optocht bij je. Maar wat is het optochtcomité? Gans alleen, we hebben al die 3000 nu nodig die in een optocht metgaan. En als die spectaculair aanwezig zijn, zijn we ook blij. Die poort in de hal die is niet voor niks 5,20 meter hoog, hè? 5,20 meter, we hebben tenminste zeker dat ze in de stad nog eens vast komen te zitten. Maar daar zijn ze creatief op.
Want als je rond in de Grote Kerkhof hebben pakt, de wagen die gaat tot meer dan 9 meter omhoog. En ja, hij komt dus boeten, maar als ze boeten is, dan gaat er ook in.